So, ik is nou op pad samen toe. En ik heb mezelf gezegd, ik heb de goal voor mezelf gegeven. Ik heb gezegd, ik ga 5 keer die week jump. Nou, so die day toe, ik heb gisteren klaar gejump. Gisteren was maandag, vandaag is dinsdag. So mijn plan is om elke dag een vlog te uploaden voor die week. Om te wijzen ik is in die jump. Als voor mezelf, omdat ik als live vlogs edit. En is om content te posten, want ik heb langlaas vlogs gepost wat. En als like 3 mensen wat altijd mijn vlogs kijken. Ik wil zeg maar 5 en zo. En ik wil die mensen laten wachten. So, ja, ik ga een clip inzetten van gisterse jump sessie. Hierzo. Away, so ja, ik ga nou weer jump toe. Hopelijk is dinsdag nou. Die 15e, ik ga die ding vanavond posten. Hopelijk. Ik hoop zo. Ik heb de recovery sessie ook samen. Een van mijn andere armen brazen. Ik wil hem nog een massage nog laten. So, misschien kan ik vandaag ook in die vlog zitten. En dan ja, heel week ga ik jump content posten. Al is het niet een 4-minute vlog, ik ga posten elke dag. Kom eens kijken wat gebeurt. Enjoy it. The only thing that bothers me is that I don't think that the jokes inspire this to not happen again. I don't think that. Nou bij die jump, no? En ik wil niet een disclaimer geven. Usually, als ik in die jump is en ik wil video's maken, kijk ik eerst altijd om mij, kijk, als ik gewaarheid over wat mensen gaan denken en al die goed. Mensen gaan denken, ik hou mij kwaai, kijk hier is Joel. Ja, Joel, kijk hier nou. En nou, ik ga nou net video's maken en niet worry wat mensen denken van mij niet, man. So ja, ik ga kwaai angles krijgen nou, van die jump. Iemand gezien in die jump wat mij nou klomp conference geeft. Nou kan ik video's maken zonder te worry wat mensen van mij denken. Kijk, ik mis de consistency, no? 2 days in a row, this is record. Zien we, dat is evidence. Ik heb record breaking. En ik ga die video posten vandaag. Yo, dadelijk, yo. I'm gonna post, ik hou mezelf accountable, I'm gonna jump all week and I'm gonna post every day. You can do that. You can do that. Is iemand geloof mij? You can do that. Wat doen zij vandaag? That's just a lot of effort, man. Oh, dat is even. Maar ik ga het doen, man. Al post ik het 12 uur vandaan, ik ga het doen. Nooit te doen. Parang Afrikaans parang. Weken met tempo, ik kan niet met ik is vannacht. Alles slaat soos hammers. Ik zou niet pad af, ik is afvallig. Somtijds zit ik mezelf in die scanner. Ik is een broer wat stil is, maar als je wil steeputa, ik zal je drop zo karren. Ik wil mijn man niet te druk, ik ga het geen. Na kijken mijn oor is mijn hartse belangen. Zij is mijn safety net. Ik ga door rijtjes, ik heb mijn goals gezet. Ik kan niet step op move, ik moet slimmers, ik moet van deze zit. Hij deed link met er iets, jump op beats, ik lam bij hefte sif. Zij wil jump op waves, nou kan ze swim. Hoe gaan mijn zaak ze tik? Als ik jump op beats, spot ik flow zo zieker als harte tiks. Als ze wil link met die gang, dan stier die pose van hoe kom ik zoek checks. Als ik het push, moet hij zijn moeder ontvangen, hij is net zo een SMS. Ik als die doen van drills, ik kan me gaat voorvragen, hoe gaan mijn koppel fix? Ik van de rippen zo kop, ik skop het, zeg aan mijn check, ik koppel ik. Ik moet weg aan mijn tempo, somtijds als ik kan vannig om mij op te winnen. Hart op mijn sleeve is vissen, de wang tips van ik geen lessons. Somtijds draai ik mijn hart op mijn sleeve en somtijds switch ik vissen. Alle wang tips zo kisses, numbers slaat zo smut in Westons. Vat ik die game no effort, fietsen prijs is fucking expensive. Wanneer die game niks mis of staan ik arms of vol zo captain. Die man, hè? Die man, hij smaakt bij die kabels daar aan die kant. Maar nou, hij goal, met die pink, zij is heel daar aan. Nou is die man er nooit. Nou, ik zeg voor hem, hij moet niet van vrouw, wat zit ze zijn oor? Dan gaat zij gauw klaarmaken. Als hij bij een machine wil wissen in jump, vraag even iemand, wat zit ze daar oor? Dan gaat hij aflossen, meneer. I'm at the basis now. Hij is al klaar, hij is op. Ik ken ook Zola spelen voor diezelfde team.
So much. Denk this to... Serieus man? Colvin? Stunk. Naby my. Ja? Ha, ik heb het jump. Ja, dat ding gaan niet jump, ik ga jump. En nou gaan ons gewoon huis toe. We gaan gewoon huis toe. Om te was. Want ik stunk, zodat mensen waar daar iets op stunk. En dan ga ik gewoon naar mijn cliënt toe. En dan ga ik jullie samenvatten. Alright guys, ik is nog fris. Ik heb iets gegeten. Mijn ma's kost gegeten. Of een stukje van die kost gegeten. Dan zoek ik op pad naar mijn cliënt toe. So mijn cliënt, no, hij is actually een Uber driver. Maar hij sponsort via Under Armour. Ik weet het maakt je niet, maar jullie gaat nou zien. Ja, jullie gaat nou zien wat ik meen. Hij is eigenlijk een Uber driver. Ik is nou hier bij mijn cliënt. Maar om uit te komen moet ik hem eerst boeken als een Uber. So, ja, gewoon boek. Jullie gaan nou zien wat ik meen. Uber zie. Hallo, hoe gaat het? Met Uber. Ja, ik is te moe, ik kom met mama. Hij is voor zijn gemeenschap. Wat praat ze? Ja. Wat? Zijn naam, wat is je naam? Leon? Wat heb je nog gezegd? Leon? Nou, hij is niet hier, hij is niet, man. Hij following it precaution. Nou, het is een lekker karretje. Het is nog een nice Uber. Hey, het is een upgrade. Dat is because hij gaat sponsoren die Under Armour, because hij is een van die nieuwe type Uber drivers verstaan. Hij is actually een F1 driver. Met die karretje. Oh, crazy crap. Hey guys, so this is Uber driver Leno. So wat ik ga doen is, ik ga zijn keten losmaken, because van trapgebruiks. Verstaan ze? So zoals jullie kan zien, als je pedalstrap. Hoe kan je Sorry guys, technical difficulty. Als je pedalstrap, je gaat break bij jouw keten, maar doen we weer hè? Verstaan ze? Hij was nou, zei het nou, guess what things. Verstaan ze? So ik wil niks voor jullie dat weet. Uber drivers need love too. Oké. Hazem. Nee man. But yeah, guys, hoop jullie die video enjoy. Die video wordt zeker gepost na weer 12 uur die nacht. Wat ook like, commenten en subscribe alsjeblieft. Ik zal jullie morgen weer zien. Safety boots. Your ass. That's where we get in trouble. It might feel good to do, but they own them.